Goedenavond. Het nieuws in Zeeland van deze zaterdag, de 4e mei. Het oorlogsmonument dat plaats moest maken voor de nieuwe sluis in Terneuzen heeft een nieuwe prominente plek midden op het sluizencomplex. Ja, dat is echt fantastisch. Dus, we hebben lang naar uitgekeken. En eigenlijk staat het weer heel dicht bij de originele plek die koningin Wilhelmina heeft aangewezen. Want die was hier dus begin 45, nog voor dat land bevrijd was. En die moest een monument komen voor die 5 mensen die vermoord waren van de Rijkswaterstaat. En Wilhelmina zei, en hier komt het monument. Dus dat was heel mooi. En nu is het er weer, op die plek. Ze zou zo trots zijn. Het monument is een herdenkingsplein geworden, met veel liefde en zorg vormgegeven. Alles wat er hier aan materialen is, aan graniet, komt uit de oude sluizen waar we op staan. Dat is graniet van de kop van Canada. De elementen hier zijn uit de sluis, die grote platen met die nummers. En dat is met brons erin gegoten. De bebossing eromheen, de 5 abelen voor iedere overledene gebelen. En prachtig in de beton gegoten de namen van de mensen die gedood zijn, die 5. Op leeftijd, dus de oudste ligt eerst en dan de rest. Het is allemaal zo mooi doordacht, het is echt geweldig mooi. Ter nagedachtenis aan de 5 mannen van Rijkswaterstaat die probeerden het opblazen van de bruggen over de sluizen tegen te houden en dat met de dood moesten bekopen. Een heel belangrijk punt geweest dat hun mensen voor de vrijheid en om zich hun leven eigenlijk gegeven hebben daarvoor. Maar we moeten ook blijvend eraan denken dat het niet vanzelfsprekend is dat wij nu vrij zijn. Een huishoudelijk apparaat laten repareren in plaats van weggooien. Vanaf vandaag kan het ook in Zuiddorpen. Aangezien we in een weggooimaatschappij wonen, leven, hebben wij het initiatief met de gemeente, met Samantha, opgepakt. Om ook hier in Zuiddorpen een repaircafé te starten. Op meerdere plekken in Zeeland kunnen mensen al terecht bij een repaircafé, maar niet in de buurt van Zuiddorpen. Buurtbewoners stonden vanmorgen dan ook al vroeg voor de deur. Voor 9 stond de eerste meneer al binnen om een stofzuiger te laten repareren. Dus hoe mooi kan het zijn? Hier zitten 2 dames en die kunnen praten en breien. En die maken daarvan een kapotte ketting, maken die weer een hele mooie ketting. Die kan ik dan weer aan mijn kleindochters doorgeven. Dus ik ben blij. Ja, ik ben heel blij. Vind ik leuk. Dus ik hoop dat het mag voor blijven bestaan. Iedere eerste zaterdag van de maand is het repaircafé in Zuiddorpen geopend. In de Oostkerk in Middelburg is het werk van kunstenaar Caroline van der Vecht te zien. Haar echtgenoot Dick de Bruin zoekt een goed onderkomen voor haar werk. Ze is overleden in 2021, heb ik alles gedocumenteerd. Maar achteraf ben ik me gaan realiseren dat in haar atelier alles nog staat. En toen dacht ik van nou, ik moet toch, voordat ik zelf het niet meer kan, want ik heb dus geen kinderen, er zijn geen erfgenamen. Dus ik dacht van nou, ik ga kijken of ik iets kan verzinnen, waardoor ik het werk onderdak kan geven. Want ik vind het voldoende de moeite waard om daar een poging tot te doen. Daar komt het eigenlijk een beetje op neer. Caroline overleed aan de gevolgen van Alzheimer, maar is altijd blijven schilderen. De laatste jaren van haar leven werd haar werk steeds kleurrijker. Ze praat dan over een periode van 2008 tot 2015. Dat was het laatste werk. Ze kon haar eigen naam eigenlijk niet meer schrijven. Hoe is het dat iemand dan toch tot een eigen idioom komt in een ontwikkeling, terwijl het eigenlijk bergafwaarts gaat. Dus, en in die tijd heeft ze heel mooi en kleurrijk werk gemaakt. Ja, het is echt een heel andere kant op gegaan. Ja. En dat is ook wat mij betreft de kwaliteit van het laatste werk. De werken worden online geveild door het Haagse Venduhuis en de opbrengst is bestemd voor onderzoek naar de ziekte van Alzheimer. Kloetingen op bezoek in Den Haag. Het speelt tegen Kwik. Dit zijn beelden uit de tweede helft. Een beetje een frommelgoal, maar het is Abdul Rahman Sango die hem als laatste raakt. En hij zet Kwik op voorsprong. Als Kloetingen vandaag wint, maakt het nog kans op de 3e periodetitel. Maar die 3e periodetitel wil Kwik ook winnen. En dat heeft de beste papieren, want hier maakt Jeffrey Teunissen van Kloetingen een eigen doelpunt. En zo wordt het 2-0. Er zit een verre ingooi van Klaas van Hekken op het hoofd van Daan Schouw. En hij brengt de spanning terug. Maar Kwik gaat winnen, want dit is een voorzet van Joshua Emega. Zo op de pantoffel bij Rashid Bouyaouzan die de eindstand bepaalt op 3-1.
Kloetingen verliest van Kwik en lijkt de derde periodetitel uit het zicht te zien verdwijnen. De ochtend die begon zonnig, maar vanuit het zuiden trok er hoge bewolking binnen. En in de middag was het wachten op de eerste buien. Hier in Schravenpolder zie je in de verte al wat onstabiele luchten. Momenteel trekken er dus pittige buien over, lokaal met onweer en windstoten. En deze buien houden ook vanavond aan. Vannacht verlaten de buien het noorden van de provincie en dan zijn er opklaringen. In deze opklaringen kan er mist vormen. En het koelt vannacht af naar zo'n 5 tot 7 graden. Morgen zijn er zonnige periodes, maar er is ook kans op een bui. Het wordt zo'n 15 tot 17 graden met een matige westenwind. Dan de vooruitzichten. Maandag is het overwegend bewolkt met in de loop van de dag vanuit het zuiden buien met kans op onweer. Dinsdag draait de wind naar het noorden en is er kans op een lichte regenbui. En woensdag lijkt het overwegend droog te blijven. Tijdens de vooruitzichten blijft de maximumtemperatuur hangen rond de 16 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.